Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De screening van Steven Martina als minister van Economische Ontwikkeling is nog niet afgerond. Dat heeft de voorzitter van de MAN, Yves Payos-Koop, gezegd. Zoals bekend trad Steven Martina in februari van dit jaar af nadat het Openbaar Ministerie een onderzoek naar hem deed. In mei van dit jaar heeft hij zich weer opnieuw kandidaat willen stellen voor de positie van Economische Ontwikkeling. De MAN heeft officieel nooit bekendgemaakt dat het om Steven Martina gaat, waarvoor ze de screening hebben aangevraagd, maar duidelijk is wel dat de screening nog steeds niet is afgerond. Parlementariër Amparo dos Santos heeft opnieuw een brief gestuurd aan statenvoorzitter William Millison. Dos Santos eist van de voorzitter dat hij onderzoek doet naar parlementariër Renox Calmes, die vorig jaar naar een verkeersbeurs in Nederland reisde voor een werkbezoek. Dat deed hij namens het Curaçaose parlement, maar hij vloog op eigen houtje door naar Londen zonder de beurs te bezoeken. Millison zegt het geval niet te kunnen onderzoeken omdat hij te weinig details heeft. Maar volgens Dos Santos is er al een mogelijkheid om de zaak te onderzoeken en wil hij dat de voorzitter meer doet om verkwisting van geld van het volk te voorkomen. Vandaag zal het gemeenschappelijk Hof van Justitie zich in een raadkamerzitting buigen over de mogelijke vervolging van oud-minister Steven Martina. Het Openbaar Ministerie stelde eerder dit jaar dat hij een strafbaar feit had begaan als minister, maar niet verder zou worden vervolgd. De partij Corçao de Nostur wil dat er wel tot een nadere vervolging wordt overgegaan. In de zitting van vandaag wordt lid van die partij Carlos Monk aan het woord gelaten. Volgens hem is er geen twijfel over mogelijk dat Steven Martina nader onderzocht moet worden en dat er een vervolging plaats moet gaan vinden. In Pietermaai stond gisteren een auto in de brand bij de ingang van Punda. De brandweer moest snel komen vanuit Steenrijk omdat er meer auto's omheen stonden. De brandweer heeft er alles aan gedaan om te zorgen dat er niet meer auto's in brand vlogen. De eigenaar van de auto kon bij terugkeer niet anders meer doen dan een kraanwagen bellen om de uitgebrande auto weg te laten halen. De politie onderzoekt de oorzaak van de brand. Een broeikamer voor koraal, dat wordt er momenteel gepland in het water bij Boase Luxury Resort. Het is een project van de Coral Restoration Foundation Curaçao die met verschillende andere partijen samenwerkt. Nu is er dus een samenwerking begonnen met Boase Luxury Resort. Het plan is om uiteindelijk 1500 nieuwe koralen te planten en te laten groeien in het water bij Boase. De 22-jarige Curaçaose voetballer Juninho Bacuna, hij speelt momenteel voor Huddersfield Town in Engeland, kiest voor Curaçao. Dat heeft hij via Twitter laten weten. Bacuna was gevraagd door de bondscoach van Curaçao, Remco Bicentini, en hij had enige bedenktijd nodig gehad. Met zijn beslissing kiest hij ervoor om niet voor een eventueel Nederlands elftal uit te komen, maar voortaan voor Curaçao. En daar is Bicentini heel blij mee. In Venezuela wil de grondwetgevende vergadering, die bestaat uit aanhangers van president Nicolás Maduro, vervroegde parlementsverkiezingen houden om het door de oppositie gecontroleerde parlement te vernieuwen. Er is hiervoor een commissie opgericht. Dat heeft de instelling maandag zelf aangekondigd. De verkiezingen voor het nieuwe parlement, dat momenteel wordt voorgezeten door oppositieleider Juan Guaidó, zijn eigenlijk voorzien voor 2020. Internationaal is er al geprotesteerd tegen de beslissing. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.